Welkom in Hasselt! We beginnen ons avontuur hier in Hasselt bij Chocoladehuis Boom. Ja, culinair starten is al een perfecte start en ze staan daar echt voor pure kwaliteit en vakmanschap. Goeiedag, ik ben op zoek naar een heel leuk cadeautje voor iemand. Ik heb kippen. Oké. Heel toffe kippen. Ah ja. Voilà, kijk eens. Super. Dankjewel. Oké, super. Dag. We zitten hier momenteel bij de fietsbar in Hasselt. En ja, hier kunt je je fiets laten repareren en een lekker koffietje drinken terwijl je wacht. En hoe is dat? Dat is pas een idee. Terwijl je wacht? Ik heb geen fiets, dus ik kan eigenlijk nog heel lang wachten. Wel een afsluiter. Ja, met de nodige lekkernij, ondergaande zon, in een van de meest nieuwste buurten van Hasselt, denk ik. Quartier Bleu, aan het water, allemaal nieuwe winkels, super ruim. Ja, dat kan wel Dus zijn. puur genieten en een ideaal aanrader om de dag af te sluiten. Wij gaan hier nog van genieten. Tot de volgende keer. Dag. Dag.